In Tjemerum en omkrieten ben ze zwier teleurgesteld. Nou, het 10 jaar langer zout woon worden mooi. De skeerlijke gevolgen die als verzilting en boeimdelgong ben net te oersjen, zeggen de actievierders. Er moet miljoenen even op het kleed komen om de skeer te herstellen en om alles weer een beetje beter te maken. Dus aan de ene kant nemen we de beslissing om de skeer zo groot mogelijk te nemen. Aan de andere kant proberen we zo volle mogelijk geld in deze bezuinigingstijd bij te hebben om het weer te repareren. Nou, zo ga ik bij Munnekom. Ik in Sloppenterp shows het somber in. Ik hier wil Frisia naar zout boren. De minister had nou nog geen ja zijn, maar ik nee. Dat besluit wordt in het naam. We zitten hier in een gebied wat zeg maar de Saragosse-zee is van de poortjerappels. We hebben dat even berekenen dat uit dit gebied waar we ongeveer 31 miljoen mensen weer voeden voor poortjerappels. Dus wij vinden dat de landbouw hier ook een hele belangrijke stempel heeft. Ja, wij zullen wel via de publieke opinie, we zullen het Tweede Kamer zeker bewerken dat dit voor ons onacceptabel is, dat het er nou op heen in de land. De minister had nou $3 voor winning onder de Waardzee. Provincie en gemeentes hebben hier bot verstreden, maar toch zitten er twee kanten aan het nijs. Wat nou in ieder geval de winst is van Joert, lijkt dat samen zeggen, is dat zoutwinning op het loon gaat stoppen. Maar het is even de vraag van de termijn weer op. En dus ja, laat dat nou alsjeblieft zo snel mogelijk gebeuren. Als je dat maar kan willen, dan moet ik doen. De gong naar de Ruchter wordt net uitsluiten. Vriendschappelijke houding naar Frisia die houdt nooit dit besluit. Na dit besluit houdt hij op om nog meer op loon te doen. Ja, maar zei zo van, als ik nog boord worden sale in Slappenterp, als er dan nog een vergunning voor komt, dat accepteren we net? Nee, accepteren we net. Wij vinden dat het nou wel mooi geweest is en dat het wezen moet. Wat als winnaar uit de strijd komt is Frisia. Ze alle tijd om u te vinden hoe het op zee krijgt aanpakken matten en intussen giet de winning onder het lang gewoon terug. Maar ja, zegt Frisia, wij steken miljoenen in het gebied om alles weer te herstellen. Ik wil net zeggen dat dankzij u de streek beter wordt, maar de gelegenheid is wel zocht om te zeggen, nou we dan toch aan de gang moeten, kunnen we dan nog net een paar dingen doen. Maar je zou nog meer credit scoren als je zei van de houden we nou op en we gaan nou alles op alles inzetten om het onder de zeewaai te krijgen. Nou, dat laatste duggen wel en we hebben die tijd gewoon nodig. En ja, ik zou misschien wel ooit een kennen en willen, maar dat zou net reëel wezen.